Christ is voorbij en mij nog maar een paar dagen te gaan komt het eind van het jaar in zicht. En dat betekent dat er weer vuurwerk kocht worden mij. En dat bad dan ook een prutte. Van alles en nog wat gaat door de toonbank. Ik hou wat knettertunnekings en wat groenbloemen en wat knetterspul. En doe? Ik gewoon bloem en wat knetterspul. Wou je voor de baan wat liedjes wordt? Ik heb geen idee wat er precies in zit. Ja, gewoon wat potten. Mooi siervuurwerk. Wat zie je wat, ja. Van alles wat, voor de benen prutten. Een prutten, siervuurwerk en zie maar even wat ik afhaal. En wat pakketjes en zo. Nou, we gaan een pakketje won. Dat is altijd mooi. Ja. En we gaan prutten siervuurwerk. En dat vind ik bij mooi. Van alles wat. We hebben wat vuurwerk voor de band halen en nog wat potten. Nou nog geen. Er wordt namelijk hield hij het vaker praat over een mogelijk vuurwerkverbod. Een ontwikkeling die een prutte meesten min vinden. Dat heb je de skalen, maar die met die grote, hoe heet het, die zware kanaldingen en zo, dat is gevaarlijk, dat mag niet mee. Nee, daar moet ze mee ophouden, maar gewoon die sierpotten, daar helemaal niks met mij, dat helemaal niks. Nou, ik vind het heel sneu van de band, want ze zijn er wel gek op en ze vinden het wel mooi om te zien. Dus ik vind het wel jammer dat het zo maakt. Daar een traditie voor, hè? Zag je het al, wat kan dat? Dat vind ik heel jammer. Ja, zonde, die heeft erbij. Dat is traditie, dus dat moet een beetje erin horen. Ja, dat vind ik wel jammer, maar het liefst zie ik natuurlijk gewoon dat het wel bleu, maar het is net zoals dan, het katien dat mij nog gewoon, dat vind ik op zich wel mooi. Dus dan dat maar. Een mogelijk verbod in het komende jaar had nogal invloed op de drukte bij de verkeer. Het is zeker drukker dan ooit. Vooral bij de overheid, zeg maar, die site van bij mij volgt hij net met verkeer. Dus dan vinden wij wel dat het volle drukker is. En qua bestellingen vooraf komen meestal toch wel echt op de dagen zelf om het dan nu te zien. Ja, meestal komen vooral van tevoren de bestelling ophalen. En dat is voor u wel een voordeel, want alles wordt per dag besteld. Maar ze komen ze hier om een bestelling op te halen, maar dan ik zeker nog volle mee. Ja, meestal ben helemaal, ze ben gekelijk het zou maar zeggen, maar ik jou het goed liep. Maar denk dan mij tegen op dat ze voor de wissigheid, mocht er een verbod komen voor volgend jaar of ergens wat hel je zeg maar? 100%. Ja, ik denk het wel. En zelfs als er een verbod komen zoeken, hoort dat net elke niet in om dogs nog van vuurwerk te genieten. We gaan gewoon trouwen. Ja, volgend jaar maar naar Duitsland dan? Ja, dan bedenken we wel wat. Ja, dat komt wel goed. Die zien we en dan maar we in Duitsland halen. Ja, zo simpel is het. Ja, zou ik dat dan wel de gasten wel met trouw? Ik kan er wel met trouw, ja.